What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag. Natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. En this week heb ik wel bepaalde sneakers voor jullie. Het is ietsjes meer dan de weken van tevoren. En er zitten nog echt wat exclusieve, aparte sneakers bij. En we zitten ook al in week 16, week 16, week 16. So without further ado, om niet te veel woorden aan vies te maken, let's get right into it. De SB Dunk Run the Jewels moet deze week uitkomen. En er zijn er twee SB Dunks. We hebben een lage SB Dunk en een hoge SB Dunk. Allemaal van de Run the Jewels collaboration. Nou, voor de mensen die eventueel niet weten wie Run the Jewels is. Run the Jewels is een Amerikaanse supergroep. Comprised of two artists. Producer en rapper LP. En natuurlijk rapper Killer Mike. Nou, producer en rapper LP, daar weet ik niet zoveel van persoonlijk. Die Run the Jewels beats zijn wel dope en zo, maar voor de rest, het is niet dat ik hem echt ken. Maar Killer Mike is a dope activist. I don't really say that I can agree with everything he says. Hij is ook gewoon een dope lyricist, een dope rapper. Heeft zelfs nog features gehad met Outkast. En als het goed is, de Low One is de ode voor de derde album. En de SB Dunk High is dus de ode aan de vierde album, dus de laatste album. En all their albums are Run the Jewels. Dus de eerste was Run the Jewels, de tweede was Run the Jewels 2, de derde was Run the Jewels 3 en de laatste, of tenminste de vierde, is dus Run the Jewels 4. En al die albums waren gratis uitgegeven when they came out. They were all free downloads. Dus vandaar ook nog apart, ze geven hun muziek gratis weg. Natuurlijk, de optredens en dat soort dingen zijn niet gratis, maar het feit dat they're giving out free music, dat is al dope. Now they're that good and that big, dat SB Dunk en Nike hebben gezegd, hey, we need to put them on a sneaker. Dope. En ook nog het feit dat het comes out at 420. Now, I'm not too sure, maar ik ga er wel van uit dat Run the Jewels are big smokers. Dus om nog de 420 nog aan te kaarten, want I don't see any other sneakers coming out at 420 that have any resemblance to the International Day, if you guys know what I mean. Deze SB Dunk High, ook nog een aparte sneak. Je ziet echt dat het pink pony hair is op de overlace van de sneaker. En dan op de side panels en op de toe box en zo. En ook nog een beetje op de heel counter zie je dat het echt smooth leather is in een black, very dark charcoal. En dan nog met de pink overlace. I mean, het is wel een dope sneaker. Dope materialen en zo. De verschil tussen de SB Dunk High en deze SB Dunk Low Run the Jewels is dat de overlays en de side panels zijn voornamelijk suede. Wat de lagen heeft en de high one doesn't have is een icy blue translucent outsole, waardoor je ook nog Run the Jewels branding op de outsole door de outsole kan zien. En de logo, the gun with the running of the jewel, die staat niet aan de sneaker, maar het is wel aan de insole van de sneaker. Of tenminste aan de insole van de laag. I'm not too sure if it's on the insole of the high one too. Ik ga ervan uit van wel, maar de Run the Jewels logo, die echte gun with the running of the chain logo, zit wel gewoon in de insole van de sneaker. Dus daar komt het wel weer in terug. De low one heeft niet de 3D swoosh, dat heeft echt de hoge. Dus de accenten van de hoge are echt de pony hair en de 3D swoosh. And the low one has the different shades of the different heights of suede in it.
als ik het goed heb. En natuurlijk de Icy Translucent outsole. I mean, ik moet wel echt eerlijk zeggen, dat Icy Translucent outsole is echt wel sexy gewoon. Sexy. There are mixed feelings hoe ik het krijg. There's a lot of people die de hoge leuker vinden of doper vinden because of the pink en dus de black or the dark charcoal contrast erop. Maar de lagen met de suede en de translucent outsole, I mean, I'm edging towards the low one. I'm still gonna try both of them. I mean, both of them for $4.20. One of them, ik maak mij niet uit welke ik ga krijgen if I get a W on either one of them. I mean, both of them would be te erg, maar I don't think so. But if I get a W, I really don't mind if I get the high one or the low one. Because, I mean, het is gewoon kansberekening. Maar, if I have to choose between the two, I would edge out on the low one. Edge out on the low one. Maar that's just me. Als ik die high one krijg, I'm gonna be probably just as happy. Maar if I edge out and get the low one, I mean, blam, blam. Van de SB Dunk Run the Jewels gaan we verder met de Jordan 1 High Washed Pink. En deze is een women's exclusive, dus helaas komt het maar tot een maatje 44,5. So anything bigger than that, we're just assed out. Dus een maatje 47,5 gaat hem sowieso niet worden. Ik zie wel dat er nog kleine maten zijn, dus older kids en toddlers en dat soort dingen wel. Maar echt de big sizes bij deze uitvoering gaan we niet krijgen. Het is wel van dat grovere suede that has some type of like washedness in it. So you see that the color kind of fades into it or out of it en zo. Wat ik wel dope vind. Dus if this one were to come out in a 47,5, dan zou ik bijna zeggen, ja, ik ben daar. Maar in een 47,5 gaat niet komen. Dus ik moet even lief kijken of mijn vrouwtje deze sneaker nog eventueel wil hebben. Dan zeg ik van, hey, let's try for it. Want anders heb ik er niks aan. Ik ga er niet mee pronken. En I don't know what the resale is yet. But I'll get to you guys next week on the resale. Want ik denk wel dat there's a chance that this one might sell out. Even though it's up until the women's sizing. Vooral die grote maten gaan uitverkopen. Dus er gaat wel sprake zijn van eventueel een resale. Maybe not now, maybe a little later. Maar dan moeten we later nog even checken. Van de Jordan 1 Washed Pink gaan we verder met de Jordan 13 Black Flint, die ook deze week uit moet komen. Deze Black Flint is pretty much the same thing as the original Flint, alleen de overlay met dus de dimples erin en de 3M on the medial en on the lateral side. Dus in plaats van blauw is die dit keer zwart, maar nog steeds met de 3M on it. De outsole is inspired by a Black Panther. De hologram ooglogo op dus de heel counter van die Jordan 13 heeft ook nog resemblance of the Black Panther, de eye, waardoor je dus de Jordan logo en de 23 hologram will switch back and forth. De sneaker heeft ook gewoon full length zoom bij de insole of bij de footbed. De comfortability is daar en het is echt wel een performance sneaker. De leer op de toebox lijkt echt alsof het een dope tumble is. Mijn ervaring met de Jordan 13 is dat die leer, it's not
actual leather, echt premium tumble leather. Het is meer synthetisch leather, but it looks pretty good and it does not feel bad at all, especially if you're playing basketball in it. En omdat het een hoge schoen is, heb je ook nog een beetje ankle support. Not bad at all. I mean, it's not the same thing as the washed pink, wat ik net heb aangekaart, or the Run the Jewels. Die zijn toch wel ergens ietsjes meer exclusief dan deze Jordan 13. Maar het feit dat het een black Flint, en de Flint sowieso, de Jordan 13 Flint is sowieso een coveted colorway in 13 silhouette. Dus om niet de black Flint erbij te hebben, is een dope addition. But it's not as exclusive als wat ik denk dat de washed pink gaat zijn. Of sowieso niet like the Run the Jewels SB Dunk High and Low. Because I think that this cop is going to be a little easier than the first sneakers dat ik heb aangekaart. But that's just my opinion. I mean, it can go totally sideways dat de Jordan 13 Black Flint een van de eerste is die uitverkoopt was. En dan die washed pink blijft gewoon liggen. Because ik snapte iets niet van wat mensen dachten van, nou, die washed pink, nee man, let's go for the Black Flint. Come on! Maar in logical en more, als je er ietsjes meer bij bent, dan is de kans dat die Black Flint gaat uitverkopen not as fast as the washed pink, but again, I could be wrong. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 16, 16, 16. Laten we maar gelijk verder gaan om te kijken wat is er nou allemaal gebeurd in week 15, week 15, week 15. Let's gizzy. De Jordan 1 High Black and Lucky Green was verleden week uitgekomen. And what I told you guys last week, ik vond het al een dope colorway. Lekker simpel, niet al te veel poespas op. Het enige gripe that I had on the Jordan 1 High Black and Lucky Green is het feit that there is no colored toe box on it. Het is gewoon een white toe box. Het is niet hetzelfde als Jordan 1 High Taxi that came out last year that also had the yellow toe box en het yellow accent op de heel counter. En dan ook nog groene veters. Dus bij die Taxi kregen we geen gele veters. Bij deze krijgen we wel extra veters erbij. En voor de rest was het echt een clean Jordan 1. En om jullie heel eerlijk te zeggen, ik ga jullie gelijk zeggen, jullie zien er al de smile on my face. We got a W with this sneaker. Blam. I mean, ja. Wel. Clean. Clean. Je krijgt ook nog zwarte veters erbij. If you think that the green is too shiny out of the shoe. Maar die groene accent vind ik echt wel dope bij deze sneaker. Voor de rest echt clean. Je ziet witte toebox, witte zijdepanelen. Black toe cap en the green accent on the heel. En natuurlijk de green accent on the tongue en op de outsole. Voor de rest geen verouderd midsole or nothing like that. Echt gewoon een clean Jordan 1. Very happy with this sneaker. Very happy with this sneaker. Ik hoef niet echt veel te praten op het moment over de resale-prijs van deze sneaker, want niet alle maten zijn uitverkocht. Natuurlijk, size 47,5 gang is wel uitverkocht. Ik heb om 9:05 heb ik geprobeerd om een maatje 47,5 aan te schaffen. Werd mij verteld dat het was sold out. Ik wacht een half uur later, want ik was de hond aan het uitlaten. Ik kom een half uur later thuis. Ik denk, laat me toch nog even een keer proberen. Zie ik dat die 47,5 nog available is. En blam, een half uur later. Als ik nu op de sneaker heb gaan kijken, dan zie ik dat maatjes 40 en kleiner zijn nog eventueel available voor de men's sizes. En maatjes 49,5 en groter zijn ook nog eventueel available. All the other sizes between 40 en 49,5 sold out. I mean, ik heb weer gecheckt op andere mensen hun apps om te kijken, is de 47,5 sold out? Jawel, dus. Voor een of andere reden denk ik, I got the last pair of the 47,5 with this one. En voor de rest tussen 49,5 en 40 uitverkocht. Om een kleine spiekje te doen op de resale market right now voor size 47,5 gang. Daar krijg je er niet veel voor. Volgens mij is de laatste verkocht op €150. People are asking €200 for it. En mensen willen niet meer dan €170 of €180 voor deze schoen uitgeven. Dat is op het moment.
maybe end of the year, ergens volgend jaar, op het moment dat alles is uitverkocht, dan komen ze terug van, hey, remember the clean, black and lucky green Jordan 1 high that came out? En dan kan het wel misschien eventueel zijn dat het €300 wordt, because this is a clean sneaker. It is a clean sneaker. I mean, let's be honest. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 16, week 16, week 16 en natuurlijk de recapje van week 15, 15, 15. Als jullie deze filmpje dope vonden, gun je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten en vooral over de run, de jewels, de dunk high of de SB dunk high en de SB dunk low en vooral die low with the translucent icy blue outsole. Jawel man, gun je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen en volgens mij YouTube doet ook niet al te moeilijk met de subscription button en al dat soort gekke dingen. Maar die notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuw filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Every single time again. 1, 2, 3. Let's keep this culture going. Jullie weten zelf.